Fascineren. Een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Niek Dirks en Jo Huyne uit Zusteren, beter bekend als het poetsmiddel Spik en Span. Niek en Jo leerden elkaar kennen in de Hermenie van Zusteren bij een concours, waar Jo als conservatoriumtrombonist ingehuurd wordt en Niek horen speelde. Dat was de basis voor een muzikale samenwerking. Allebei hebben we in bandjes gezeten en dingen gedaan. En op een gegeven moment kriebelde het om, misschien moeten we eens gaan samen doen. En zo zijn we eigenlijk samen begonnen muziek te maken. Ja. Helemaal niet vastelovend. Maar we zijn opgetreden met een karaoke duo. Ik heb daar iets van gezien. Ja, ik zie. Het archief. Is dat ongeveer dat? Oh, wat erg. Oh, wat erg. Ja, precies. Ja, precies. Ik durf het nog niet te laten zien. Met horen nog hier gans achter. Polderpop karaoke trio. Trio, hè? Ja. Een combinatie van duo en trio. Houden we Mark, de geluidsman, houden we bio's. En daarmee gingen we smartlappen zingen. Ja. En zo zijn we eigenlijk begonnen muziek te maken. Ja. Maar dat vastelovens gebeuren, dat liep er eigenlijk nog gewoon langs op. Ja. En dus Jo schreef liedjes en ik schreef liedjes. En dan hadden ze gehad van, misschien kunnen we een keer samen liedjes schrijven. En ik denk dat zo Houd mich warm ontstangen is. Zo zijn we weer Houd mich warm gekomen. Ja. Ja. Vier met mich, dat was de love, Limburgs meisje. Vier met mich, dat was de love, als weer und schon herinneren. Toen ik zit voor jou in te halen, door wie een windje zon te stralen. Vier met mich, dat was de love, Houd mich warm. Alleen vond je het leuk. En er zat dus zo paaf uit het niks zat ons op de boetezitting. Ja, we wisten net wat er zo voorkwam. Dus compleet bleu daarin ingestapt. En op eens voor 5000 man gestangen. En toen wordt echt het vuurtje compleet aangestoken. Ja. Gans Zusteren lukt uit voor duo Spik en Span met tot volgend jaar. Ja, ik weet nog helemaal niet meer wie we erop gekomen zijn. Ik weet wel wie we gemaakt hebben, dat weet ik wel nog. Maar ik weet ook dat de reacties toen waren van, is dit nou een carnavalsliedje, weet je wel. Dus ik kan zien over dat de carnaval gedaan is. En dan was ik, wat moet dit liedje in de finale? En we zijn die gasten. De ene verkleed als prins, en de andere als een adjudant met een gitaar om. Ja, deze prins leert stillen trouw tot volgend jaar. Dan sta ik hier weer zonder ver. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik mis. Ik heb de vaste loven geer tot volgend jaar. Bij mijn kant is dat nog altijd een liedje. En daar vind ik best wel leuk om te zeggen. En dat kan 100 keer beter misschien. Als ze zeggen van, we arrangeren dat, laat het nu arrangeren. Maar we hebben dat toen zelf gedaan. Dus alles tot de hoornpartie zelf doorheen gespeeld. Ik heb alles met de hoorn ergens liggen. En ik en een opname lukt dat wel. Als we dat een beetje moeten tunen. Dus alles wat erop gespeeld is, heb ik dus zelf gespeeld. En dat is dat zo leuk. En dit is gewoon authentiek, klaar. Dit wordt ons liedje. Precies. En dat is het nog steeds. Ja. Dat is wel chic. Ja. Ja. Iedere dag dat ik dich vragen mag, met deze dans te geven, aan de hemel te beleven, met tegen mijn arm. Maar ik maakte ook dat het toch steeds meer gaat steviger en gaat sneller moest. En dat hebben we weer in onze eigen liedjes ook opgebouwd. Tot uiteindelijk de voicemail wat we geschreven hebben, wordt ook, denk ik, qua onze liedjes nog het hoogste tempo heeft van alle liedjes wat we geschreven hebben. Ja. En dus dat voor ons gevoel werden dat ook in die tijd gevraagd. Gewoon gaas. Hey, hoi, hallo, het is hier met mij. Ik vier nu carnaval en daarom dit bericht. Omdat ik trek hier door de straten, heb ik dat denk maar goed gelaten. Met zo'n LVK, dat is natuurlijk, het is een wedstrijd, hè. En dan kun je het podium op. Ja. En dan ga je bij dicht geknipt komen, bij mij ook. En dan is het net, we gaan niet een wedstrijd boksen voor de een of andere. Ik bedoel, dan gaat het vol erop gewoon. Dan moeten ze dan ook even niks vragen. Want dan... Vorig jaar grepen ze net mis. Dit jaar kregen ze 16 punten. Spik en Span. En daarmee is Spik en Span de winnaar van dit 39e Limburgs vastelavondsliedjesconcours. Hoe zien ze de mannen van Spik en Span? Ja, en dan is het natuurlijk een droom.
elkaar winnen. Dus ja, dan was ze 15 en 12 jaar. Ja. Maar dan op een gegeven moment gaat ze toch langzaam naar de dingen en dan wint ze een keer. En dan, ja, dat is toch wel enorm, zo zeggen. Ja, echt chic, gewoon chic. Ja. Ja, het bijzondere is, wat ik nog steeds bijzonder vind, is dat iedereen met ik op de foto wil. Het was een lopend Limburg in de veld, omdat de weken lang werd afgeteld. We hebben altijd vastgesteld, dit is het jongste op de wereld. Met z'n allen, ho, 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 we moeten winterslot naar de guren. Er zijn duizenden zangers in Limburg die beter zingen dan ik. Maar je moest toch gaat teweeg brengen in deze optreden. We hebben eigenlijk de onderling gedacht is, de geest met de lui aan de slag. Ja, precies. Kijk de mensen aan en die gaan goed aan de camera, dan hit zo toevallig toch dat ze niet aan zuus, maar de beste in eerste instantie het beste met de mensen bezig. Want als ze dus nog een optreden kijkt, van we blijven ook over die bühne lopen. We hebben nergens over nagedacht van, goh, hier moeten we dit pasje doen en hier zwaaien we dit en hier zwaaien we daar. Zij hoe dat bleef. Dat hebben we misschien vroeger aan gedacht, maar goed, we gaan erop en ja. Vastelavondsdag die doeren, teruggezet, werd rondgebracht. We komen hier pas naar de toeren, want wij zijn de kampioenen van de nacht. Het ganse land leek al te slopen, maar hier in Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. En toen, ja, de eerste keer gewonnen en dan maakten ze dan kampioenen van de nacht en dan. Ja, dat hebben we. En dan is de druk hoger of wat? Is een druk hoger en dan is het misschien niet zozeer om, we willen nog een keer winnen, maar de wil ze niet afgaan. Ik denk dat dat misschien de ding is. Van, kijk, Dat is een heel hoog niveau neergelegd. Steeds zo en wat zal je geld, is dat gewoon het jaar daarna, is dat gedaan? En dan heeft dat misschien nog gauw niks met het, ja. Ik denk dat dat is. Ik denk dat de angst is om te zeggen van, ja, en de volgende lied, ja goed, als we nou maar even fatsoenlijk op papier krijgen. Ja. Die gaan kraken. En dan door het de donder, die nacht gaat alle dan de rest. Die gaan kraken. Wat we met Bas en Mark hadden, is dat de tekst heel erg belangrijk wordt en een beetje meer prioriteit had. Bas Keltjes, Mark van Mullen. Ja, precies. Hè? Dat liedje wat gemaakt hebben. Ja, zeker. Daar hebben we de afgelopen 3 jaar liedjes met gemaakt. Door wordt de tekst gaat dominanter als qua schrijven. Maar ik denk als we eerst schrijven, dan ligt er eerst een lekkere melodie in en dan komt de tekst bij. Ja. Dat gevoel kent toch iedereen, want dat gevoel brengt ons bijeen. Helpen wat ik huren, het is niet aan vast te lopen. Wat wilst du nu nog meer? Een druid die hier goed kunt, die heb je al weg te gier. Ik denk dat ze sowieso aan zichzelf moest denken wie leuk je ook alles is. En niet alleen aan zichzelf, maar ook aan die huisgenoten en familie, wil ik zo zeggen. Want die moeten ook allemaal met. Of niet nou alle optredens doen, maar die moeten toch in de Nederland toe maar met. Daar moest aan denken gewoon, met die agenda invulling, moet ik zo zeggen. Want het is, voordat het wet zit het paratje vol. Ja, dat is goed, maar je kunt ze niet beknibbelen op het liedje. Dus Nee. Datgene wat ik wil eens brengen, er moet 110% effort in gaan. Daar moet ze vol voor gaan. Maar datgene wat er nou komt en al datgene wat erbij komt, ja, dat moet je goed doseren. Want we drinken met een en we lachen met een. We zingen met een en we janken met een. We doen alles samen als je even kent. Ja, dat is waar we drinken voor zee.